Ik heb de laatste tijd de laatste 2 jaar, heel veel toeristen en gasten op het eiland, zowel Nederlanders als Amerikanen, gevraagd van wat vinden jullie ervan, die ezels, wat vinden jullie ervan als die ezels weg zouden gaan? En ik krijg van iedereen dezelfde reactie van wat zijn ze helemaal gek geworden, dat is juist wat we leuk vinden hier. Er wordt alleen maar geklaagd over alle ongelukken, maar ik zie geen enkele actie ondernomen worden voor snelheidscontrole. Dus het grootste gedeelte van die ezelongelukken is omdat de mensen veel te hard rijden en niemand doet er wat aan. Er wordt gezegd dat de ezels vreten alles kaal. Er is nooit een periode geweest dat je zei van oh, dat terrein is helemaal kaal, want daar lopen ezels of zo. Dat wordt gezegd, maar het is volgens mij helemaal niet waar. En ik heb het met veel mensen hier besproken en die zeggen ook dat is niet zo. Die mevrouw die werkt heel hard, die daarvoor zorgt. Die doet veel goede dingen. Ze helpt de gewonden en de zieke ezels enzovoort. Als zij dadelijk dat allemaal niet meer aan kan, wie gaat voor al die ezels zorgen? Gaat het gouvernement daar geld tegen aangooien? Wat gaat er gebeuren? Dus er moeten dingen gepland worden en wij willen heel graag meewerken als groep aan dit soort planning. Ik denk dat er momenteel veel valse informatie wordt gegeven door de mensen die ze weg willen hebben. Bijvoorbeeld dat er overal inteelt is en zieke en mismaakte ezels worden geboren. Toen de Ezel Sanctuary er pas was, ben ik een keer geweest, toen woonde ik nog in Miami. En toen vond ik het heel leuk en heel grappig en je gaat met je kinderen en je kleinkinderen daar naartoe en het is leuk. Maar nu is het zo groot geworden en zo, ja, het is gewoon veel te veel. Dus ik ben deze week zelf daar naartoe gegaan, het hele park daar doorgereden, om te kijken of het echt zo erg is als sommige mensen zeggen. En er waren inderdaad veel ezels die een beetje mager waren en er niet zo goed uitzagen. En dat is natuurlijk niet de schuld van die mevrouw, want er moet natuurlijk veel meer hulp komen. En het viel me op, de ezels in de Donkey Sanctuary er eigenlijk minder goed uitzien dan die in de natuur lopen. Waarvan men zegt, oh er is niet genoeg te eten voor ze en zo. Dus dit verhaal klopt ook niet. Ze hebben hun eigen eten overal op het eiland als er een paar grote terreinen beschikbaar worden gesteld. En de waterbronnen worden gerepareerd enzovoort. Maar iedereen heeft nooit samengewerkt om een goed plan te maken, dat is het.